Hallo iedereen, leuk dat jullie kijken naar weer een nieuwe video van mij. En vandaag is mijn zwangerschapsverlof afgelopen. Het is namelijk 9 maanden geleden dat ik een video had geüpload. En ja, ik heb expres voor jullie geen afscheidsvideo gemaakt. Omdat ik nog een beetje aan het twijfelen was of ik nou wel definitief mijn kanaal zou stoppen. Want het is een beetje apart om dan in één keer jouw 2 jaar, wat je bij mij 2,5 al bijna, wat ik in mijn kanaal heb gestopt, om dat in de prullenbak te gaan gooien. Dat ga ik niet doen. Dat heb ik niet gedaan. En ja, ik ben nu dus weer terug. Was er iemand die het had opgemerkt. Ik had de banner van Vlekloos had ik al wat eerder opgezet dan deze video. En die merkte het al. Dus dan, ik merkte ook meteen al van, ja, mensen die zijn nog een beetje up-to-date met wat er allemaal gebeurt hier op mijn kanaal. En ja, 1900 volgers is nog steeds een heel groot aantal. En ik wil dat gewoon graag dat het nog niet ongebruikt wordt. Want er zijn veel beginnende YouTubers die dromen van dit aantal. En het duurde gewoon even voordat ik me dat besefte. Waar ik eigenlijk gewoon gebleven ben. En ja, dat is dus gewoon echt een flink aantal. Ondertussen zie je nu lekker wat Battlefield op de achtergrond afspelen. Want ik zelf vind COD serieus al 2 jaar echt ruk. Advanced Warfare, 3 uurtjes speeltijd top. Ghosts, 4 uur of zo. Het gaat helemaal nergens over. Zo weinig dat ik dat speel. En Battlefield 4 had ik een aantal maanden geleden gekocht. Daar zit ik nou al 200 uur op of zo. Of 150. Nou, ik vind dat spel echt geniaal. En ik ben nog steeds niet door alle wapens heen gespeeld. Want je kan daar zoveel attachments unlocken. Ja, op hetzelfde, meestal per wapengedeelte kan je hetzelfde unlocken. Maar ik heb dat dus nog niet op alle wapens gedaan. En ik vind dat dan leuk om te kijken. Oh, hier heb ik nog niks op unlocked. Dan ga ik daar eens lekker mee spelen en kijken hoe ik daar mee speel. Ik zelf speel in deze gameplay met UMP 9. Dat is een andere variant van de eigenlijke UMP 45. Wat mijn favoriete wapen op Battlefield is. En sowieso mijn favoriete wapen all times is. Want het is gewoon echt een geniaal wapentje. En ja, de UMP 9 moet je heel veel repair ribbons voor hebben. En het duurde dus een hele tijd voordat ik die geunlocked had. En ik dacht, ik ga eens lekker Team Deathmatch spelen op Silk Road. En daarmee spelen. En ik had er een redelijke eindscore mee. Op het einde ging ik echt flink vaak dood. Dus dat gaan jullie niet zien. Mij zien falen, dat gaan jullie niet zien. Want hier gaan jullie alleen maar vlekkeloze video's zien, hè. Vandaar dus ook de nieuwe naam. Want ja, ik vond het echt tijd voor een nieuwe naam. Want GR, veel mensen zeiden het verkeerd, typen het verkeerd. En ik vond het een beetje onhandig voor iemand die Nederlandse video's maakt. Waarom dan zo'n Engelse naam? Dus vandaar Vlekloos. Vlekloos was super gunstige naam. Nog niemand heeft het gebruikt. En er waren heel weinig video's die daarop gebaseerd waren. Als je het intypt op YouTube. Dus dat was ideaal. Een klasgenoot van mij heeft die verzonnen. We waren een beetje aan het brainstormen voor namen. En uiteindelijk kwam deze erbij. Ik zelf was er niet zo'n hele fan van op het begin. Maar hoe vaker je het zegt, hoe leuker het klinkt, hoe beter het wordt. Want het klinkt, het vloeit lekker van de tong. Het glijdt lekker van de tong. En ik vind het gewoon een ideale naam. En het wordt waarschijnlijk ook een redelijk bekende naam. Of in ieder geval, het kan een hele bekende naam worden. En het is ook gewoon een hele aparte en herkenbare naam. Voornamelijk ja, ben ik nu weer begonnen omdat er gunstige nieuwe spellen aan zitten te komen. Namelijk Battlefield Hardline, waar ik echt heel hyped voor ben. Je hoort het misschien niet aan mijn stem, maar ik heb echt zin in dat spel. Ik heb de eerste beta nog niet gespeeld. Volgens mij waren er zelfs 2 betas hiervoor. Maar in ieder geval, ik heb de eerste 2, of in ieder geval nog geen beta gespeeld ervan. Dat wil ik wel gaan doen, want binnenkort komt er weer een nieuwe beta uit van Battlefield Hardline. Die ga ik lekker spelen, lekker uploaden. En ja, ik vind dat eigenlijk een, voor mij is dat eigenlijk een perfecte mix. Want ik zelf speel Battlefield vrij agressief. En dat kan je waarschijnlijk ook in de gameplay zien, dat ik gewoon echt soms er doorheen loop. Waar mensen waarschijnlijk mij aan zitten kijken van, what the fuck doe jij? En dat is voornamelijk ook op Conquest. Ga ik echt gewoon expres. Bijvoorbeeld bij Shanghai Rising is het volgens mij heet die. Nee, Seas of Shanghai. Daarbij ga ik altijd op de flat gewoon. Die focus ik altijd. Vind ik altijd leuk. Lekker op dat dak. En vooral als enemies dat dak hebben. Vind ik dat geweldig. En dan ga ik daarheen in mijn uppie. Meestal, want mijn squad die verklaart mij gewoon voor gek. En ja, ik vind dat gewoon leuk. En nu hebben ze dat dus gemixt
soort van Call of Duty Battlefield mix. Nou ja, je kan niet echt zeggen Call of Duty, want Call of Duty is geen cops en robbers. Maar ik vind het in ieder geval veelbelovend. Lijkt me een heel leuk spel. GTA komt er ook aan. In maart, het is allemaal over een maandje of anderhalf, twee. En dat, ja, GTA op de PC komt er ook aan in 4K waarschijnlijk. Nou, dat maakt op zich niet zoveel uit, want ik ga gewoon nog steeds op 2K, oftewel 1080p, gewoon lekker spelen. En als het goed is, kan mijn PC'tje die gewoon aan, want het spel is echt gewoon 2 jaar na de release op de Xbox 360 en PlayStation voor 2 jaar. Ja, volgens mij 2 of 1,5 jaar later. En ja, die zal toch echt wel goed geoptimaliseerd zijn hoor. Wat kunnen jullie van mij verwachten? Want ja, daar zijn jullie natuurlijk hiervoor. Ik ga waarschijnlijk 3 keer per week... Ja, heel waarschijnlijk. Ik ga gewoon 3 keer per week uploaden. Niet proberen. Ik ga gewoon 3 keer per week uploaden. Dat zal waarschijnlijk zijn op een dinsdag, een donderdag en een zaterdag. Om 4 uur komt er een video van mij online. En ik ga niet elke dag doen, omdat ik het best druk heb met mijn studie. En ik daar geen... ja, ik wil niet hebben dat YouTube enig impact gaat hebben op mijn... studie. Vandaar 3 video's per week is goed haalbaar, is makkelijk te doen, is leuk om te doen. Geen stress daarvoor, daarmee, dus is gewoon een ideaal nummer. En ja, wat kan je van mij voor video's verwachten? Voornamelijk van alle andere spellen. Het is niet alleen maar Minecraft, wat ik een hele tijd, gedaan heb. Het wordt nu sowieso Minecraft, want dat blijft voor video's maken gewoon ideaal en heel leuk. Hearthstone ga ik waarschijnlijk doen. Left 4 Dead 2 komt weer terug. Vind ik echt een heel leuk spel. En het is misschien wel oud, maar het is heel leuk. Don't Starve Together komt eraan. Battlefield komt eraan. Scene, wat hebben we nog meer? Waarschijnlijk Torchlight 2. Ik vind dat zelf een heel leuk spel. Jullie kennen het misschien niet. Lijkt veel op Diablo. Ik vind het heel leuk. Heel cartoony is het. En daar zit ik nog over te twijfelen of ik die ga doen. En verder natuurlijk dus Hardline. Battlefield Hardline. En GTA, Call of Duty, weet ik nog niet of ik dat ga uploaden. Ik ga voornamelijk spellen doen die ik zelf leuk vind. Ik ga niet meer spellen doen die veel bekeken worden. Ik wil gewoon spellen spelen die ik leuk vind. Dus waarschijnlijk zit Call of Duty er niet bij. Ligt eraan of ik er zin in heb, ja of nee. Of ik lekker ga, ja of nee. Maar ja, wie weet. Ik zal niet zeggen dat het niet komt. Ik laat het gewoon even open. Ik weet nog niet wat ik daarmee ga doen. En natuurlijk ga ik niet alleen verder, want jullie kennen Stan al, zeker van veel video's heb ik samen met hem gedaan en die komt ook weer terug. Thomas van Left 4 Dead 2, dan ga ik gewoon verder met de serie. Mijn klasgenoot die de naam had bedacht voor mijn kanaal, genaamd Siem. Nee, niet mijn kanaal Siem, maar die jongen heet Siem. Die gaan meedoen, dan ga ik Don't Starve Together meedoen. En ja, dat sums up de video. Dat was eigenlijk zo'n beetje wat ik allemaal jullie wilde vertellen. Dus ik ben weer terug van mijn zwangerschapsverlof. Het klinkt eigenlijk heel grappig. Is ook best grappig omdat het echt precies, ja niet precies, maar wel 9 maanden geleden is. En ja, mijn babytje is nou geboren. Dus ik kan weer lekker verder. Ik hoop in ieder geval dat jullie het gunstig vinden en leuk vinden. Ik zelf heb in de tussentijd fucking veel meegemaakt. Nee, fucking veel niet, maar wel veel meegemaakt. Dus ik ben weer wat veranderd. En dat zullen jullie misschien wel merken in de video. Wie weet. Ik hoop in ieder geval dat jullie weer heel veel kijkplezier zullen krijgen van mijn video's. Ik hoop dat jullie weer lekker hyped zijn om te gaan kijken. En zeker laat gewoon een duimpje omhoog achter op deze video als je het fijn vindt dat ik weer terug ben. Ben je nog niet geabonneerd? Doe dat zeker voor de content die ik zojuist genoemd heb. En verder heb ik eigenlijk niks meer te melden. Dus wil ik jullie nog een hele fijne dag wensen. En dan zie ik jullie terug bij de volgende video. Later.